Een update voor wat betreft de situatie bij de uitkijkpolder. De afgelopen dagen is de uitkijkpolder vaker in het nieuws geweest vanwege uiteenlopende problemen, maar ook vanwege het feit dat het werk daar werd stopgezet. De werkzaamheden voor wat betreft het graven, het uitbaggeren van de kanalen, dat werd stopgezet door de DC van de Saramaka en dat had toen kwaad bloed gezet bij de landbouwers. Hoe is het nu allemaal? Dat vroegen wij wederom aan een drietal landbouwers van de uitkijkpolder. Heer Julal, Suriname, zal nu op zijn vingers uitkijkpolder kennen vanwege het feit dat het hier de afgelopen dagen vaker het nieuws heeft gehaald. Maar de reden dat we hier zijn, heer Julal, is voor een stukje update naar die gemeenschap. Want het is niet alleen steeds dat we de problemen moeten aankaarten, maar zijn er nu oplossingen aangedragen? Zijn er nu oplossingen in place, heer Julal? Ja, meneer Res, bedankt voor de gelegenheid. U ziet naar het kanaal nu. Het is gedeeltelijk al opgeschoond. Maar laten we beginnen bij het begin. Zaterdag was het werk stilgezet en de minister van Openbare Werken is zondag hier geweest in de middag. En hij heeft in bijzijn van DR-leden, RL-leden en een aantal landbouwers duidelijk gemaakt dat hij de opdracht heeft gegeven en de machine gestuurd heeft om het kanaal op te schonen. En dat hij de aannemer, nadat hij weer geïnformeerd was door DR-leden dat het werk gestopt was, weer naar de aannemer heeft gebeld en dat nogmaals de opdracht heeft gegeven om het werk weer op te starten. En het werk is dan nou weer opgestart en de aannemer heeft hier ook aangegeven dat ze weer door de DC gebeld is geworden om het werk onmiddellijk stop te zetten. Die man is ook eigenaar van zandputten en dergelijke. Hij is al 15 jaar, zegt hij, ondernemer op Saramaka. Hij wil niet in clinch treden met de DC, dus vandaar dat hij het werk weer had stopgezet. De minister van Openbare Werken heeft terstond de aannemer opdracht gegeven om direct de machine weer in beweging te brengen en die man is dan terstond weer begonnen met het werk. En u ziet, het werk vordert. Wat u ook kan zien naar de kleur van het water, dat het al weken dat het gebied onder water was, dat het puin is gaan verrotten en dan heb je donkerkleurig water wat onhygiënisch is. Daarna wil ik aangeven dat Surswam hoogwaarschijnlijk graag dit werk zou willen hebben en dat dat niet gekregen heeft. De DC had gezegd, ook in een bericht van BIC en volgens mij ook in een reactie van TBN, dat hier money-making business was. Ik heb de minister afgelopen zondag toen gevraagd, minister, zegt u ons landbouwers, wie zou dat geld maken? Bent u dat of is de heer Jogi dat? Wie zou het geld maken? De minister heeft geen antwoord daarop gegeven, maar het werk is dan zaterdag gestagneerd, zondag pasmiddag zijn we er weer begonnen. Dus we zijn 2 dagen extra onder water te doen van de DC, laat me het zo stellen. Dus dat hoefde in feite niet, hè? Nee, net wat ik eerder heb aangehaald, dat hij samen had gewerkt met de landbouwers en als ze niet op de hoogte was van wie de machine gestuurd heeft, had ze met de meerdere in contact moeten treden, de minister van ROS of de minister van Openbare Werken, om dat te weten. Maar je zou het werk niet moeten stopzetten. Dat vind ik verkeerd. Afgelopen dagen zijn we tot laat in de avond op het project bezig geweest. We hebben dambreuken onderschept. En een van de gevallen die ons landbouwers heel erg pijn doet, Surswam is ook bezig geweest om inspecties te plegen waar dambreuken zijn. Ze hebben bij een grote dambreuk met een grafmachine over die dambreuk heen gereden. Maar ze hebben die dambreuk niet dichtgemaakt. En dat is ongeveer op 3 kilometer van voorop naar achteren, helemaal aan het eind. En wij hebben die avond geprobeerd een andere machine in te zetten. We zijn landbouwers hier, zijn de heer Lalbihari, DNA-lid, ook dankbaar. Hij heeft ook een machine ter beschikking gesteld voor de landbouwers van Leiding 3, omdat wij ook in contact stonden met LVV en LVV zei, laat dit kanaal even, beginnen jullie met Leiding 3 op te schonen als jullie een machine ter beschikking hebben gehad, omdat daar ook een pomp is.
En de heer Lalbihari zijn machine die is al 3 dagen bezig en is al, ja, geheel gratis, geheel gratis. En toen we die dambreuk hadden ontdekt, was hij ook bereid om een andere machine te geven of om in de avond al die dambreuk op te heffen. Hij was ter plaatse gekomen met die grafmachine al tot leiding 3 bij die moskee. Maar omdat het 's avonds werken niet zo veilig was, omdat daar ook de buizen van staatsolie lopen en omdat we ook in contact waren met de onderdirecteur van LVV en die verzekerde ons van morgenochtend voor 9 gaat de dambreuk al verholpen zijn. En Surswam zou dan dat werk uitvoeren. We zijn afgegaan op de woorden van de heer Jason Bakker, die onderdirecteur is van LVV. En we hebben toen het machine teruggestuurd. Landbouwers zijn heel erg dankbaar dat meneer Lalbihari, laat me zo stellen dat we voor de VHP gewerkt hebben en tegen hem gestemd hebben, die nu toch de gemeenschap als een dienst bewijst. We zijn hem heel erg dankbaar. Gisteren pas, in de middag na het bellen, aantal keren bellen naar LVV, heeft Surswam dezelfde machine. Die eergistermiddag over die dambreuk, een kleine machine, volgens mij is het een Cobelco 45 of something like that. Diezelfde machine 3 kilometer teruggestuurd en op een niet op een manier hoe het zou moeten plaatsvinden, die dijk, een dijk geplaatst, van net nog geen meter breed en dergelijke, terwijl dat werk door een grote machine gedaan zou moeten worden. Er was met LVV afgesproken dat de irrigatiedam compleet een inspectiebeurt zou moeten krijgen, omdat er op verschillende plaatsen lekkages zijn. Tot gisterenmiddag was dat niet gebeurd. Ik weet niet of vandaag Surswam wel een grotere machine gestuurd heeft of niet, maar tot gistermiddag was dat niet gebeurd. We hebben vanmorgen vroeg 7 uur gehoord van andere mensen, andere landbouwers, dat er een lekkage was hier bij een kilometer verderop, ongeveer waar die machine nu is. Ik heb toen LVV weer gebeld en samen met LVV zijn we die lekkage komen kijken. En we hebben deze grafmachine, die van meneer Chander, gevraagd om die lekkage op te heffen en die heeft het goed gedaan. Maar zijn er, terwijl de werkzaamheden worden uitgevoerd, heer Djoulal, zijn er wel deskundigen van het ministerie die het werk controleren? Met LVV hebben we nu wel een betere samenwerking. Bij die machine van Lalbihari is een arbeider van LVV aanwezig. Hier heb je mensen van Openbaar Groen en LVV, dacht ik. Maar het werk wordt nu door LVV gecontroleerd. Wij zijn boeren die gewoon meekijken en kijken waar er nog breuken zijn en waar we onze bijdrage kunnen leveren. We hebben een boot ter beschikking gesteld dat overkant van het, aan de andere oever van het kanaal, waar de machine niet kan aankomen, dat arbeiders van Openbaar Groen die handmatig weghalen. En waar we verder kunnen inkomen, doen wij dat. Maar wat er nu allemaal wordt gedaan, heer Djoulal, dat zal wel structureel helpen? Dus het is heel belangrijk dat die hele ringdam een beurt krijgt, een verhoging krijgt. Dan zou ik kunnen praten van structureel, dat je geen dambreuken hebt en dergelijke. En dat het nu regelmatig onderhouden wordt. En dan heb je geen grafmachine daarvoor in principe nodig. Je zou de bermen met een motorrugspuit of gewoon met een rugspuit kunnen spuiten en onderhouden. Dat is reeds in het verleden al gebeurd. De afgelopen dagen, heer Djoulal, is er heel veel gezegd, heel veel geschreven, heel veel verschenen op social media en op andere media's. En zo wordt gesuggereerd, of zo wordt aangegeven, dat jullie worden aangezet tegen Surswam en tegen de DC. Klopt dat? Meneer Ganesh, ik ben al 58 jaar, deze heren zijn boven de 60 jaar. Ik denk niet dat iemand ons nu op dit leeftijd kan gebruiken voor politieke doeleinden. Als ze dat suggereren en werkelijk dat hebben ze gedaan, dan hebben ze ons ook al die jaren misbruikt. Dan wil ik dat stellen, want tot 2 weken terug
was ik een van die mensen die hun ging helpen qua info en al die soort andere zaken. Maar nu, omdat ze niet mailen, niet willen luisteren van wat het probleem is. Kijk, ze wonen hier, maar ze hebben nooit een boompeper geplant. Ze kennen het project binnen niet. Ze weten niet waar die dambreuken zijn en al die soort andere zaken. Een van die grootste dambreuken is achter dat perceel van meneer Bansi zelf. De schoonvader van de DC is van hun. Weet je, en het is gebleken dat ze wel op de hoogte waren van die breuken. En Sir Swam heeft letterlijk eroverheen getreffeld met die grafmachine, het niet dichtgegooid. Dus ik begrijp ze niet. Ze willen ons plaatsen omdat we nu een beetje steun krijgen van meneer Jogi. Kijk, meneer Jogi is zelf hier naartoe getogen en een helpende hand geboden aan de landbouwers. Dat zou de DC ook gedaan kunnen hebben. Dat zou meneer Debi ook gedaan kunnen hebben. Ik heb Jayan Lal Bihari niet gevraagd om te komen. Hij is zelf gekomen. Ze kennen hun verantwoordelijkheid. En ze leveren een bijdrage. En dat missen we. Het is makkelijk om mensen op te schuiven omdat die wat zeggen. Maar we zijn helemaal eerlijk bezig. We hebben geen van de partijen nodig als het ware. We zijn bezig om onze eigen belangen, de landbouwersbelangen te behartigen. Daarmee zijn we bezig. En als ze dat stellen, dan hoe is meneer Lal Bihari van de NDP erin gekomen? Mensen waren ook bezig met de ABOP om de vicepresident te benaderen om het probleem op te lossen. Want de VHP kan intern zijn eigen problemen niet oplossen. En dit probleem is gekomen omdat de voorzitter van de VHP niet in staat is om het probleem binnen VHP Saramaka op te lossen. En dan worden wij boeren meegesleurd in dat ding. En dat vinden wij boeren heel erg. Maar komt er nog vrede tussen jullie? Ik heb geen vijanden. Als mensen mij als vijanden zien, is het hun zaak. Wij werken eerlijk, op een eerlijke manier. Hardwerkende landbouwers zijn wij. Het regent of de zon is zo hoog, staat zo hoog. Wij zijn werkers. En daarom, misschien zijn we niet netjes geweest naar bepaalde personen in onze uitspraken. Maar omdat we heel erg geïrriteerd waren. Ja. Wilde u wat zeggen? Want ik begrijp dat u zich dusdanig hebt geërgerd dat u van uw arts nu een beetje rust moet houden. Goeiedag meneer, dank u wel. Ik ga het rustig houden. Mijn bloeddruk is kilometers hoog. Ja, want bepaalde mensen die geen weet van zaken hebben, die reageren anders. De daambreuk, ja, voor nood kunnen we met een paar zakken zand of klei voor een bepaalde tijd tegen kunnen houden. Zegt u mij, de weg is helemaal onbegaanbaar, 3 kilometer. Hoe ga ik met zand daar sjouwen? Iemand zegt, ja, als ik dat weet, waarom heb ik dat niet gedaan? Hoe? Waarmee? Is het mijn verantwoordelijkheid? Door wiens koeien zijn die dammen kapot gemaakt? Ik kan u niet, dat is onbegaanbaar, anders zou u kunnen filmen en zien hoe die koeien daar bivakeren en de dam kapot maken. Indien door mijn uitspraken iemand gekrenkt is of zo, ik heb de waarheid gesproken, ik heb niks tegen mijn geweten. Ja, ik word de dupe ervan. En nu pas komt de kat uit de mouw. De DC heeft het werk hier stopgezet. Ja toch? Wij mochten niet werken met die machine van die aannemer. Omdat zij Sir Swam voorrang wilde verlenen. Daarop komt het neer. Ja toch? En iemand van Sir Swam zegt, wij hebben alle deskundigheid in huis. Welke gek gaat in de regentijd de wegen beleggen met rode zand? Meneer, de gemeenschap is daar. Hesranang sayere. If mi takwang verkeerd sani, klaag me aan, mek de masrotomi. Ja toch? Want ik durf mijn inkomsten nu. Van mijn zorgomipking. Laatst was er reukwinden. LVV is schade komen opnemen. Geen kooppercent hebben wij gehad. En nu, door toedoen van de DC, hebben we schade geleden. Zou of niet? Van mijn Pyongyang. Wie kijkt ernaar? Maar jullie zouden als landbouwers naar mogelijkheden kijken om misschien de DC en de ministeries voor het gerecht te slepen. Hebben jullie nu daarvan afgezien? Nee, we hebben niet. We zijn bezig en we zijn niet voorbarig.
Ja toch? Minago, hara leo ning tere meka wiki. Ja, we gaan die schade laten opnemen door deskundigen van LVV, wat we door toedoen van derden hebben geleden. En aan de hand daarvan, dan gaan we verder. Wij hebben, deze DC is door ons voorgedragen. Wij hebben geschoegd tijdens verkiezing aan een mission truck. Hele Saramaka. Deze sabi, bijzonder sabi. Debi sabi. Debi de. Minowantaki, want ik voel me niet lekker. Kan de midden de Tamara, daar is het op gewinte van hun. Ik laat het daarbij, dank u wel. We zijn nog bezig daarmee en er is al een brief opgesteld die nog ondertekend moet worden. We zijn bezig, het is een beginfase en dat de landbouwers hun eigen schade opnemen was één en dat LVV, met LVV gesproken is en dat LVV ook een schade gaat opnemen. Dat is met de onderdirecteur en de hoofdafdeling Jerikabach gesproken. En vanaf vandaag mochten we dan mag landbouwers bellen naar haar toe en zij gaat dan iemand sturen om de schade op te nemen. Dat is, ja. Nog één ding wat ik eraan wil toevoegen. Ja. Kijk, het was helemaal begroeid. Kijk u naar de snelheid van het water. En kijk naar de waterstand. Wat er toen u was geweest. En Lukujaso. Is nalatigheid, meneer. Dat Theo Taki, dat de mij teki kwalijk.